Ik ben Vincent Hoenderop. Ik ben ontwerper. Ik ben eigenlijk heel veel bezig met nieuwe technieken. En kijk wat voor plaats die krijgen in de maatschappij. En ik doe mee met Lucia Apparaat omdat ik mensen eigenlijk bewuster wil maken van datadiscriminatie. We hebben hier een koffiezetapparaat staan. Nou, dit apparaat zet de kwaliteit van jouw data om in de kwaliteit van de koffie die je krijgt. Dus woon je in een hele goede wijk, krijg je gewoon een goede bak koffie. Woon je in een wat mindere wijk, krijg je een minder goede koffie. Hij pakt meer water uit het reservoir, waardoor je koffie en kouder en slapper wordt. Ik ga nu mijn postcode invoeren. En daarna zal hij een kopje koffie gaan zetten. Dus hier heb je de interface. Kan je postcode invoeren. We zijn er heel veel mee bezig. Er worden al heel veel gegevens van jou vergaard en verkocht. Alleen het is helemaal niet voelbaar. Het gebeurt allemaal ergens waar we het helemaal niet zien. En eigenlijk heb ik dit koffiezetapparaat in het leven geroepen, zodat mensen kunnen voelen van wat ze nou eigenlijk doen met die data en hoe het jou kan benadelen. Postcode data wordt op dit moment al heel veel gebruikt door verschillende overheden en bedrijven. Dus deze data wordt al echt gebruikt. Dus heb jij een slechte postcode, benadelt je het nu gewoon echt al. En dat vind ik heel mooi aan dit koffiezetapparaat. Dat hij dus gewoon data die nu al wordt gebruikt ook zelf gebruikt. Eigenlijk is het een soort doemscenario.